Wij hadden een heel leuke dag vandaag. Mijn man en ik, wij waren buiten. We hoorden wel van alles binnen, maar we gingen vanuit dat de kinderen gewoon op hun beurt wakker werden. Maar wij werden aangenaam verrast. De kinderen hadden van ons een lekker ontbijt gemaakt. De tuin die was ook super groot, ook super leuk. En Sam en ik konden ook gewoon bijna overal tikkers spelen. Het huisje, we waren aangenaam verrast. Eenmaal dat wij binnenkwamen door de inkomhal werd al snel duidelijk wat voor een mooie leefruimte daar was. Het is vernieuwd, het is modern, maar het heeft ook weer zo'n landelijke touch. De leren zetels, een supermoderne keuken. Boven zijn er dan nog 2 slaapkamers. De bottelarij is eigenlijk gelegen op een rustig plein. Wat vroeger een oude brouwerij was, hebben ze nu eigenlijk helemaal ingericht als gezellig keuvelpunt. Maar voor onze kinderen was het echt wel speciaal. In de bottelarij mochten we een speurtocht doen naar de welwezens. Er zaten er overal in kasten, in deuren, in tonnen. Zelfs boven hong er nog een. Maar eentje vonden we niet. Maar die stond in de tuin achter mama en papa. Ja, dat wist ik. Ja. Ik had hem gezien en ik dacht, even kijken hoe lang ze gaan zoeken. Daarboven is nog een kunstgalerij. Dus mijn man en ik hebben eventjes de tijd genomen om toch een beetje cultuur op te snuiven. Croc is een heel leuk restaurant. De naam Croc staat echt voor zijn merk. Dus als u daar een croque monsieur bestelt, moet je echt wel van wezen dat je een serieuze, ludieke croque monsieur bestelt. Dat was verrassend. Er lagen nachos op. Een hotdog is ook wel een hotdog, maar net iets meer. Een leuke topping. En de pannenkoek was ook 3 kleine pannenkoekjes op elkaar, een leuke saus. Een heel andere presentatie, maar echt wel een binnenknal. Het Gallo-Romeins museum heeft mij toch wel getriggerd. Zelden doen wij een musea. Maar vandaag was het speciaal omdat de kinderen erbij waren. Zij hebben daar bij binnenkomst een zeer leuk boekje gekregen waar zij in heel het museum een zoektocht moesten doen. Daar stonden 3 voorwerpen en je moest kijken welke de juiste was en die moest je uitdrukken. Want als je dan ze allemaal had gevonden, dan kon je op het einde een mooie zin maken. Wij hebben zeker een zeer leuke dag gehad in Limburg. Wij komen nog zeker terug.